Bewenner komt om bij bron Zorgcomplex Sint-Niek. Nader onderzoek heeft al uitgewezen dat de bewoner van het appartement waar de brand gewoed heeft helaas bij deze brand is overleden. En krek binnen zeehoen deerbieten trog hoen op het Stroonskielge. Goejoen, dit is Kijk op Friesland. Bij een bron in het Zorgcomplex Wilhelminaoord in Sint-Niek is juiste joen een 70-jarige man verstoorn. Een verzorger die het op de bron aankwam, rekken verwoenen. De brand ontstier om een uur half justerjoen in de kamer van een bewenner. De brandwacht skaalde al gauw op. De brand weer heftig, maar behind. Na een uur weer de brand onder controle. Nader onderzoek heeft al uitgewezen dat de bewoner van het appartement waar de brand gewoed heeft helaas bij deze brand is overleden. We hebben de rest van het gebouw volledig geëvacueerd, omdat de rook zich door het gebouw aan het verspreiden was. Het gaat hier om oudere personen, die zijn natuurlijk qua gezondheid broos. Deze mensen maken het goed. Er zijn nog ambulances aanwezig voor eventuele controles. Maar voor zoals het lijkt kunnen de meeste bewoners kunnen vanavond nog terug naar hun appartement. Letter in de nacht konden de orenbewoners in die weer waarom naar haar kamers. Als je joert naar het gebouw zorgen, lijkt het net alsof er een heel soort skeer is. De brand lijkt het behind blown te wezen. Maar dags is elke keer een bot oondien. Een 70-jarige man is verstoorn en de bewoners en eigenaars willen daarom lever ik niet zissen voor de camera. Op Skielge is lulkens ontstaan trog een deerbieten zeehoenenpub. De zeehoenenopvang op Skielge zich de krek binnen zeehoen op vreet op het stroon lezen. Het bisje wie zoen en daarom lieten ze het gewurren. Bij een controle op Sneun ontdekten ze dat het zeehoentje deerbieten weer trog een hoen. Het bericht smiet een soort emotionele reacties op Facebook. Een soort mensen binnen lulk en roepen de gemeente op om het verplicht te stellen om hoen onder line te houden. SC Heerenveen moet op zoek naar een nieuwe haatsponsor. Na 3 jaar verdwijnt de naam van GroenLeven van het shirt. 3 seizoen lang die de naam van de zinne-energieleverancier op het borst van de Heerenveen-spelers. GroenLeven betalen je voor €400.000, maar SC Heerenveen verlangt nou het dubbele van dat bedrag. En dat is voor GroenLeven onbespreekbaar. GroenLeven blijft nog wel sponsor van de club, maar net meer als haatsponsor. De Oranje Koorts begint op te rennen in Nederland. Morgen begint het WK en dinsdag spelen de voetbalvrouwen de eerste wedstrijd op het WK in Frankrijk. Wij gaan deel bij het team op een van de laatste trainings in Nederland en daar troffen we de 2 Friese voetballers. De Nederlandse voetbalvrouwen binnen hot. Een Berlin, waar het haast net naar is omsjoen, maar naar de winst van het EK, het Twajelien, is alles oors. We krijgen wel veel verzoeken inderdaad voor interviews en veel sponsoren die wat gedaan hebben in de winkels. We krijgen veel blaadjes waar we dan op staan, in de kranten, op het nieuws. Dus we merken wel dat het leeft, ja. Na het WK in 2015 en het EK in 2017 is dit het derde eindtoernooi voor Loes Geurts en Sherida Spitsen. Het is een hoogtepunt in haar carrière. Ik vind het mooi om op zo'n groot podium te spelen. En dat betekent niet alleen voor mij, maar ook voor de hele groep. Ik denk dat het goed is om zulke toernooien te spelen. En daar word je alleen maar sterker van als persoon, maar ook als team, denk ik. De training op de KNVB-campus in Zeist loopt verneemde joggers. Alles en elsen in het hege verwachtings van de voetbalvrouwen. Zelfs was die druk een beetje delbergje. Mensen van buitenaf kijken natuurlijk anders naar ons, omdat we Europees kampioen zijn. Het is logisch gevolg. Maar goed, je moet ook realistisch kijken. We moeten wedstrijd voor wedstrijd gaan bekijken. En we weten dat we een hele goede groep hebben, dat we veel kwaliteit hebben. En dat we, als we samen blijven, dan kunnen wij met z'n allen heel ver komen. Wij nemen het stap voor stap en dat is heel cliché, maar dat werkt gewoon het beste. Dus wedstrijd voor wedstrijd en dan zien we wel waar het schip strandt als het gaat stranden. Nederland speelt het eerst 3 poolwedstrijden. Van Tizi de eerste in Nieuw-Zeeland. Als alles goed erin spelen de Oranje Leeuwinnen op 1 juli de finale van het wereldkampioenschap. Hebben we in juli of augustus ik mijn huldiging in Snits? Dat gaan we zien. Ik hoop het. En dan nou nog het waar. Hier is Piet Paulusma. Joen en vannacht. Joen een mooie ondergang van de zinnen. Vannacht vrij helder waar. 8 of 9 graden. Eerst zuidoostenwind. Zwak of matig. En dan zetten we terug naar morgen. Simmer, maar zo'n 23, 24 graden. Eerst zinnen, letter bewolkt en de wind matig. Uitentrog vrij krachtig en in vlagen krachtig. 4 en die komt uit eerst, want zuidoost waai. En dit wie Kijk op Friesland, Sjog Vermeernijs op onze website omroepfriesland.nl of op de Omroep app. Nog een noffelijke jong.